Hele goede morgen. Ik had vanochtend een kaart gelegd voor een klant. En die wil ik toch ook heel even aan jullie zeggen. Het is een hele korte video. Maar soms zie je dingen dat je denkt, oh, dat heb ik nog nooit zo gezien in de kaarten. En dat is eigenlijk nu ook zo. Het is een relatielegging en dit is eigenlijk ik zal even alles zo laten zien. Maar in ieder geval de linksboven, dus die. Dat is inderdaad hoe degene het ziet die de vraag stelt. In dit geval een vrouw die de vraag stelt en ze had een relatie ooit eens gehad met een man. En ging niet helemaal zoals het moest zijn. En nu wil ze eigenlijk, vroeg ze aan mij van, hoe zit het met, krijg ik nog een andere relatie? Zei ik, hoe zit het met mijn liefdesleven? Maar eigenlijk is zij bang, want ze heeft gehad in haar verleden dat ze eigenlijk voor haar man moest zorgen, want die had geestelijke zorgen. Een soort verslaving in feite, geestelijke problemen en dat haar man, of haar ex inmiddels, maar ze is eigenlijk bang dat andere mannen dat nu ook doen en dat zij dus weer die rol moet vervullen van een moederrol. Dus dat ze eigenlijk een soort kind heeft in plaats van een man, snap je? En daarom ligt het kindje hier. Het staat eigenlijk in dit geval voor een gevoel of ook echt voor dat zij haar ex zag als een kind. Een soort, een kind die ze erbij had nog eens. Dat wil zij niet meer. En dat vond ik wel heel frappant, want ik heb nog nooit een kaart gelegd zo. Tenminste, niet dat ik weet. Dus echt zo van, oké. Bang dat mannen die ze nu ontmoet ook verslavingsgevoelig zijn. En dat ze daar weer een kind aan heeft. En wat ze dus helemaal geen zin meer in heeft. Dat was een hele korte uitleg. En doe je je voordeel mee, zeg maar. Oké, een hele fijne dag. Hoi, hele goede morgen weer. Ik heb weer een legging met 2 mannen. Het is de laatste tijd echt super raak. Ik moet zeggen, ik heb dat tijden niet gehad. Maar dan trek ik steeds 2 mannen. Dat is zo grappig. Ik zal even uitleggen. Ik had een hele legging gedaan, dus echt van een stuk of 12, 14 kaarten voor een klant. En toen was het eigenlijk zo dat, op een gegeven moment kom je er een beetje uit van, joh, dit is niet de juiste persoon, weet je wel, niet die bij jou past. Je kan er niks mee, in feite. Ga door, zover het kan natuurlijk, want het is ook altijd moeilijk, lastig om, als je denkt, nou, dat is hem, dat het hem niet wordt, zeg maar. Maar goed, zij zegt op een gegeven moment wel van, oké, als ik verder ga, kom ik dan natuurlijk nog iemand anders tegen. Dat is natuurlijk ook wel een belangrijke vraag waar mensen houvast aan willen hebben. Dus ik denk, weet je wat, ik trek gewoon alle kaarten even weg en ik trek opnieuw gewoon 4 kaarten. En eigenlijk wat ik al wist, dat werd ook alweer bevestigd nu. Zij zit niet goed in haar vel. We zijn er ook wel achter gekomen hoor, op het laatst met het gesprek. Zij zit niet goed in haar vel. Als zij kan veranderen, door beter te zitten in haar vel. En zij degene waarmee ze nu, zeg maar, die niet goed voor haar is, die ze eigenlijk nog geen relatie mee heeft, gelukkig zou ik zeggen in dit geval. Zij die nou kan loslaten, niet meer in haar energie zit, dus eigenlijk gewoon buiten beeld is, dan komt zij een nieuwe man tegen. Het staat er gewoon, weet je wel. Zo grappig. Nou, als je nou met de Expanded Lenormand werkt en je komt dit soort dingen tegen, dan zou je ook nog eens aan hier kunnen denken. En wat ik ook wel wil meegeven
aan, als je zo'n klant krijgt, vraag aan haar, hoe is haar zelfliefde? Heeft ze genoeg zelfliefde? Vraag het niet meteen, weet je wel, maar vraag het als de tijd daar, je voelt het vanzelf, wanneer de tijd is. Vraag aan haar, hoe is jouw zelfliefde? En meestal, zoals ze zeggen, ja, dat weet ik niet, of die is wisselvallig, en dan, ja, weet je, als jij niet genoeg zelfliefde voor jezelf hebt, hoe kan een ander dit dan voor jou hebben? Dat kan niet. Dan voelt de ander dat ook niet. Want als jij dat al niet voor jezelf hebt, dan kan een man, die dat ook niet voor jou hebben. Nou, oké, dat was weer een denkmomentje. Maar dit wilde ik gewoon jullie niet onthouden, want ik vind het altijd zo grappig. En dan zelfs nog een vrouw erin en nog 2 mannen. Ja, weet je, hoeveel kaarten zijn het? 46 of zo, weet je wel. Dan trek ik net deze kaart. Nou, was die dan weer en ik zou zeggen tot de volgende keer. Doei.